Welkom beste kijkers. Vandaag heb ik een hele speciale gast aan mijn tafel zitten. En het is een grote eer dat ze tijd heeft vrijgemaakt om hier aanwezig te zijn. Ze heeft een verbindende kracht en betrokken bij onze streek. Mag ik u voorstellen, onze burgemeester van Sluis, mevrouw Vermueg. Ja, dankjewel. Ik vind het ook heel fijn om hier vanavond te zijn. Wat is uw terugblik op 2025? Ik denk een heel goed jaar. Zowel qua werk als privé. Nou, in het werk, we hebben een stabiel jaar achter de rug. Met heel veel stappen vooruit als het gaat om toch ingewikkelde onderwerpen. Onze gemeenteraad is daar natuurlijk heel nauw bij betrokken. Heeft heel veel besluiten genomen. En in goede harmonie. Dus met respect voor elkaar. En dat is het belangrijkste. Want je kunt natuurlijk heel veel inhoudelijk van mening verschillen, maar wel respectvol met elkaar omgaan. En privé is het ook een goed jaar geweest. Ik was onlangs 40 jaar getrouwd. Dus dat is toch weer een mooie mijlpaal. Proficiat. Ja, dank u wel. En onze oudste zoon is afgelopen jaar getrouwd met een lieve vrouw. Dus privé gezond. Wat willen mensen nog meer? Dat is hartstikke mooi. En u zit natuurlijk niet stil, want u bent ook heel actief in de sportwereld. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, ik denk dat de meeste mensen het ondertussen wel weten. Ik ben een liefhebber van fietsen. Dus bijvoorbeeld in de vakantieperiode op een gewone fiets. Maar ook lid van de fietsclub in IJsendijken. Als het enigszins kan, mee op de racefiets in onze mooie streek. Zowel in Zeeuw-Vlaanderen als over de grens. En dat levert natuurlijk een stukje sportiviteit op. Het is ook gezond om te bewegen. Maar ook je ontmoet weer mensen. Je maakt een praatje met heel veel verschillende mensen. En het is gezellig en sportief. En echt een verbindende factor met de mensen zelf in de streek. Ja, zeker. Ja. U hebt dus eigenlijk in onze gemeente een groot evenement georganiseerd. Hoe kijkt u daarop terug? Ja, dat was afgelopen zomer, de Renewi Tour. Dat was niet de eerste keer. Dat is natuurlijk al de derde keer dat we dat hadden. 2 jaar terug was de tijdrit in Sluis, in het stadje Sluis. Vorig jaar was het in Oostburg. Toen hadden we de start in Oostburg. En dit jaar hadden we de finish in Breskens. En het was gelukkig heel mooi weer. Heel veel mensen die zijn komen kijken. De sfeer in Breskens was ontzettend goed. Je zag alleen maar blije gezichten. Het was natuurlijk een heel mooi deelnemersveld ook. Internationaal bekende wielrenners die deelnamen. Ook mooie beelden, opnames van onze mooie streek. En die worden in heel veel landen internationaal uitgezonden. Dus al die mooie beelden van onze streek met die fietsers erbij en het enthousiaste publiek. Ja, dat is natuurlijk toch goede PR voor de gemeente Sluis. Er komt heel veel bij kijken om dat te organiseren. Nou, dat vroeg me ook af om dit te organiseren. Ja, daar zijn we echt al maanden, zo niet een jaar van tevoren al mee bezig. Van welk parcours, wat moet er qua veiligheid allemaal gebeuren. Hoe ziet dan zo'n finishstraat eruit? Hoe doen we het met het verkeergeleiding? En dat kan natuurlijk ook bijna niet anders dan dat voor bepaalde mensen ook soms belemmeringen oplevert. Ja. Dat is inherent aan zo'n groot evenement. Maar de positiviteit, dat overheerst natuurlijk enorm. Ja. En binnenkort, heb ik horen vertellen, is er in Hulst ook iets te doen. Zou het, want ik hoorde daar Hugo de Jonge ook mee fietste. Is er een kans dat u ook op de fiets gaat? Nee, dat ga ik echt niet doen. Ik krijg elk jaar een uitnodiging om daar aanwezig te zijn. Maak daar ook graag gebruik van. Want naast het sportieve is zo'n uitnodiging natuurlijk ook een mooi moment om heel veel andere mensen weer te ontmoeten. En om eens een gesprek te hebben of mensen te leren kennen. Maar dat is toch wel echt een beetje een buitencategorie. Als je dat parcours ziet, het is natuurlijk veldrijden. Dat is echt heel ingewikkeld en een klasse apart. Als ik 30 jaar jonger was geweest, had ik het misschien geprobeerd, maar dat ga ik niet meer doen. Nee, ik ga er alleen van genieten om te komen kijken. Ja. Zijn er ook nog plannen in onze regio, gemeente, om andere sportevenementen te organiseren? Ja, we zijn ook weer in overleg met Knokke-Heist om te kijken voor de Ironman. Ja. Dat hebben we natuurlijk ook gehad dit jaar.
Vorig jaar ook, de eerste keer, nu de tweede keer. Dus voor volgend jaar staat dat ook op de planning. Maar Knokke-Huist heeft ook weer al een idee van hoe ziet de toekomst eruit. Nou, we zijn aan het kijken van, gaan we dat doen, gaan we dat niet doen, wat komt erbij kijken, past het ons ook? Maar dat is ook wel een heel sportief element natuurlijk met zowel het fietsen, het zwemmen als het hardlopen. En ook dat is internationaal en grensoverschrijdend ook nog met Knokke-Huist. En het komende jaar hebben we ook de Baloise Ladies Tour weer op het programma. Dus een aantal jaren geleden hebben we dat ook in onze gemeente gehad. Toen hebben we gezegd, nou en de Renewi en de Baloise Ladies, dat is een beetje te veel om te organiseren. Maar nu hebben we het komende jaar weer in 26 de Baloise Ladies Tour. Ja. Ik ga van onze sportevenementen even naar de 100-jarigen in onze streek. Ik heb begrepen dat er best wel veel mensen zijn die 100 jaar geworden zijn of 60 jaar getrouwd zijn. Hoe ervaart u dat zelf als u daar wordt gevraagd? Ja, dat is ontzettend mooi om dat te doen. Je leert heel veel mensen kennen. Veel mensen vertellen heel veel over hun familie, over hun verleden, wat ze hebben meegemaakt. Soms ook wel indringende zaken. Het zit niet altijd mee bij iedereen in het leven natuurlijk. Gelukkig bij de meesten wel. Maar ja, er wordt veel gedeeld. En dat is voor mij ook weer een bron van informatie, maar ook van inspiratie. Van hoe mensen hun leven terugkijken. Het zijn vaak natuurlijk, vooral de 100-jarigen, hebben heel veel meegemaakt. Ja. En ze vinden het heel fijn om, als ik kom. Het lukt me niet altijd. Soms gaat ook een van de wethouders op bezoek. Maar dat is echt wel heel mooi. En je ziet dat de meeste 100-jarigen, die zijn echt nog heel sprankelend. Dat je denkt, goh, die doen soms nog van alles. Dat vind ik echt helemaal bijzonder. Sommige mensen wonen nog zelfstandig. Niet allemaal, maar sommigen wel. En dat vind ik wel heel speciaal. Heel bijzonder. Ja, heel bijzonder om mee te maken. Ja. Ja. Kunt u mij ook iets in het kort uitleggen over het nationaal programma Vital Regio? Ja, dat is dat programma. Dat is een nationaal programma. En er zijn in ons land 11 regio's geselecteerd. Waaronder heel de regio Zeeuw-Vlaanderen. Dus wij zijn een van de 11 regio's. Andere regio's zitten in Limburg, vaak aan de grens, in het oosten van het land. Maar ook in Noordoost-Groningen, in de kop van Friesland en in de kop van Noord-Holland. En dat zijn regio's die bij het Rijk een speciale aandacht krijgen. Omdat we op bepaalde elementen het niet zo goed doen. Bijvoorbeeld in Zeeuw-Vlaanderen de terugloop van het aantal inwoners. En dan wordt er nagedacht, wat is er nodig om meer inwoners bijvoorbeeld naar Zeeuw-Vlaanderen te krijgen. Die hier aan de slag kunnen, die hier werkzaam kunnen zijn in de zorg of in de techniek of wat iets meer zij. Die bijvoorbeeld kinderen hebben die hier weer naar school gaan en wat een stukje kwaliteitsverhogend is voor onze leefbaarheid. Nou, zo heeft elke regio zijn eigen uitdaging. We hebben daarbij goed contact met de Rijksoverheid, dus met de departementen. En dat komt eigenlijk voort uit het rapport Elke regio telt. Daarin is eigenlijk aangetoond dat er toch wel jarenlang een beleid was bij de Rijksoverheid om datgene wat sterk was, nog sterker te maken. En men dacht dan, als we de Randstad bijvoorbeeld sterk maken, dan heeft dat ook wel een uitstralend effect naar de regio's. En dan blijkt dat dat toch niet zo werkt. Dus ze willen de regio's ook sterker maken. Dus bijvoorbeeld ook kleinere scholen, dat die toch nog levensvatbaar kunnen zijn door een extra financiële impuls. Of bijvoorbeeld door extra te investeren in mobiliteit. Of om slim na te denken, hoe kunnen we de regio, de leefbaarheid vergroten. Oké, en welke boodschap wil je dan aan de jongeren, die dus eigenlijk Zeeland verlaten, dan meegeven om dan toch hier te blijven? Ja, ik had toevallig deze week een gesprek met 6 jongeren die alle 6 in Zeeuw-Vlaanderen wonen, maar studeren op de Hogeschool Zeeland in Vlissingen. En daar hebben we ook zo'n gesprek mee gevoerd van hoe komt het? Woon je al van geboorte af aan in Zeeuw-Vlaanderen of kom je van elders? Nou, het was een beetje een mix van die jongeren. Ze zijn gaan studeren op de hogeschool, soms heel bewust. Dat ze zeggen, ik wil echt in Zeeland blijven. Anderen zeggen, nou na mijn studie wil ik toch een andere vervolgstudie gaan doen op een universiteit, elders in het land. Daar is natuurlijk ook helemaal niks mis mee.
als jongeren dat willen. Want het is heel goed, denk ik, om ook eens ergens in een ander gebied, een andere regio te kijken. Maar wat ik natuurlijk wel hoop, is dat ze toch weer een keer terugkomen naar Zeeland of naar Zeeuws-Vlaanderen om hier aan de slag te gaan. Want we hebben ontzettend veel leuke en mooie banen. En dat wordt misschien wel eens een beetje vergeten. Dus daar moeten we ook beter PR op doen, denk ik. Ook de bedrijven die mooie banen hebben. Van wat voor mensen zoeken we. Want ik denk dat er heel veel kansen liggen voor de jeugd om hier een hele mooie toekomst op te bouwen. En één voordeel hebben we in ieder geval, dat de woningen in onze regio natuurlijk stukken goedkoper zijn dan in de Randstad. Ja, en dan misschien nog verder kunnen uitbreiden. Ja, dat is zeker een opgave. Dus meer woningen bouwen, meer mensen trekken. Want de werkloosheid is ontzettend laag in onze streek. Er zijn heel veel vacatures bij verschillende type organisaties en bedrijven. Als ik een bedrijf bezoek breng, dan is meestal de grootste zorg van werkgevers: hoe krijgen we voldoende werknemers naar ons gebied die het werk kunnen doen? En dat is denk ik een belangrijk signaal om te kijken hoe kunnen we daar eigenlijk toch meer ruimte bieden voor mensen die hier willen wonen en willen werken. Mooi. Een andere vraag. Wat denkt u over het noodpakket? Ja, dat is een landelijke campagne. Ja. Ik denk dat bijna iedereen inmiddels het boekje in huis heeft gekregen. Het is eigenlijk een oproep van, nou, stel dat er nou een keer een stroomstoring komt en je bent een dag of 2 dagen of misschien iets langer zonder stroom. Wat heb je dan in ieder geval nodig? Stel de waterleiding doet het een tijdje niet. Wat heb je dan nodig? Dus het is toch wel een soort bewustwording van mensen, wees voorbereid. Stel dat er een keer ergens iets hapert en er is iets niet meer aanwezig. Hoe red je jezelf dan? En heel belangrijk is natuurlijk dat we ook naar elkaar omkijken. Dat doen we al, vind ik, enorm goed in onze streek. Heel veel mensen zijn vrijwilliger in de buurt of in hun wijk waar ze wonen of in hun dorp. Dus dat doen we hartstikke goed. Maar net even wat meer attentie van, ik heb iemand al een tijdje niet gezien in de buurt. Zou er iets zijn? Hoe is het netwerk? Controle. Ja, een beetje omkijken naar elkaar. En sociaal waakzaam zijn. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Mooi. Tot slot, heeft u voor de kijkers nog een mooie kerstboodschap? Ja, die heb ik zeker. Ja, ik wens natuurlijk alle kijkers een heel goed 2026 toe. En ik zou wensen dat alle inwoners van Zeeuws-Vlaanderen, wat ze nu de meeste al hartstikke goed doen, naar elkaar omzien. Dat dat ook nog een stukje meer ontwikkelt in 2026 dan in 2025. En vooral het luisteren naar elkaar, begrip hebben voor hele verschillende situaties. Dat wens ik iedereen heel erg toe. Dank u wel dat u de tijd aanwezig was om hier bij mij aan tafel te zitten. En zeker met uw drukke agenda. En ik wens de kijkers heel veel kijkplezier en fijne dagen.